Ljouwert maakt het hem op voor de huldiging van Cambuur. Snijn is het groot feest op het podium bij de Oudehouw. Ze vieren de promotie naar de Eredivisie. De spelers maken een busrit naar het plein en de club verwacht het zo'n 20.000 mensen. Giet om 3 mei als club hebben we dit met z'n allen bereikt en dat mogen we vieren in de stad en op de weg naar de stad daar. En mocht er nou net bijwijzen kennen, dat hindert niet. Want Omroep Friesland stuurt de huldiging live uit. Snijn om heel mooi fjouweren kerst er plat voor. Reedrietster Kim Talsma verloor het van team. De Grauwster maakt de oerstap naar AH Zaanlander. Bij de ploeg van trainer Jillet Anema wil zij de ondersteuning vinden met de nationale top. Met haar 25 jaar wordt het tijd voor een grote terugbraak in de marathon. Friesland is weer een profvoetballerrieker. Wiebe van der Heijden van de Harkema tekent een contract bij Cambuur. Hij is 19 jaar en speelt op het middenveld. Jeder dit jaar maakte Van der Heijden al zijn debuut en stelde hij hem voor aan het Friese publiek. Ik ben Wiebe en ik kom uit Harkema. En ik zit sinds mijn 12e bij Cambuur. En ja, ik haal alles eigenlijk elke keer gewoon rustig terug. SC Heerenveen kan dit weekend officieel de play-offs om Europees voetbal veiligstellen. Maar dan is het wel afhankelijk van oren wedstrijden. Zelf moeten ze winnen op bezitte bij Volendam. En concurrenten Utrecht en Sparta, die moeten verliezen. Hoe de wedstrijd van Heerenveen ging, dat juist zelfs in de Sportcast van Menje. Maar als speciale gast, Kian Visser. Hij is speler van Cambuur. Ons Safir deze Omroep Friesland Sportflits. Graag, om de volgende flits.